Ik wil het graag even over een ander onderwerp hebben. De Neocons, ook een favoriet onderwerp denk ik van de heren hier. En dan wil ik de introductie even een filmpje laten zien, waarvan Karel zegt, ja, dat kent iedereen toch al. Maar ik vraag het dan toch maar eventjes. Wesley Clark, over de policy coup. Ik zie 1 hand, ik zie 2, 3, 4, 5 handen zie ik. Nou, Karel, ik laat het dan toch eventjes zien. Het beroemde filmpje van Wesley Clark over de staatsgreep die gepleegd zou zijn in Amerika. Dit is een 4-sterren generaal die vertelt over dat hij het Pentagon binnenliep een paar dagen na 9/11. Ja, 4 dagen. 4 dagen na 9/11. Ja. Heel interessant. Zo iedereen. Hij is ook een belangrijke NAVO-man geweest. Misschien moeten we dat... Ja, klopt. Ja, hij staat... Hoofd van de NAVO. Ja, hoofd van de NAVO zelfs. Ja, komt dat van... What happened at 9/11 is we didn't have a strategy, we didn't have bipartisan agreement, we didn't have American understanding of it, and we had instead a policy coup in this country. A coup. A policy coup. Some hard-nosed people took over the direction of American policy and they never bothered to inform the rest of us. I went through the Pentagon 10 days after 9/11. I couldn't stay away from Mother Army. I went downstairs, I was leaving the Pentagon, and an officer from the Joint Staff called me into his office and said, I want you to know, he said, sir, we're going to attack Iraq. And I said, why? He said, we don't know. He said, I said, well, did they tie Saddam to 9/11? He said, no. He said, but I guess they don't know what to do about terrorism, and so they think, but they can attack states, and they want to look strong, and so I guess they think if they take down a state, it will intimidate the terrorists. And you know, it's like that old saying, he said, if the only tool you have is a hammer, then every problem has to be a nail. Well, I walked out of there pretty upset. And then we attacked Afghanistan. I was pretty happy about that. We should have. And then I came back to the Pentagon about 6 weeks later. I saw the same officer. I said, why haven't we attacked Iraq? We still going to attack Iraq? He said, oh, sir. He says, it's worse than that. He said, he pulled up a piece of paper off his desk. He said, I just got this memo from the Secretary of Defense's office. It says we're going to attack and destroy the governments in 7 countries in 5 years. We're going to start with Iraq, and then we're going to move to Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and Iran. I said, 7 countries in 5 years. I said, is that a classified memo? He said, yes, sir. I said, well, don't show it to me. He was about to show it to me. He said, because I want to talk about it. And I sat on this information for a long time, for about 6 or 8 months. I was so stunned by this, I couldn't begin to talk about it. And I couldn't believe it would really be true, but that's actually what happened. These people took control of the policy in the United States. It was a pretty stunning thing. You mean the purpose of the military is to start wars and change governments? It's not to sort of deter conflict? We're going to invade countries? And you know, my mind was spinning. And I put that aside. It was like a nugget that you hold on to. This country was taken over by a group of people with a policy coup. Wolfowitz and Cheney and Rumsfeld, and you could name a half dozen other collaborators from the Project for a New American Century. They wanted us to destabilize the Middle East, turn it upside down, make it under our control. It went back to those comments in 1991. Now, did anybody ever tell you that? Was there a national dialogue on this? Did senators and congressmen stand up and denounce this plan? Was there a full-fledged American debate on it? Absolutely not. And there still isn't. And that's why we're failing in Iraq. Because Iran and Syria know about the plan. All you have to do is read the Weekly Standard and listen to Bill Kristol, and he blabbermouths it all over the world. Richard Pearl the same way. They could hardly wait to finish Iraq so they could move into Syria. It was like a laydown. Oh, our legions are going to go in there. This wasn't what the American people voted George Bush into office. Well, they didn't actually vote him into office, but it wasn't what many of the people who...
It wasn't what he campaigned on. He campaigned on a humble foreign policy, the most arrogant foreign policy in American history. He campaigned on no peacekeeping, no nation building, and here he is with Afghanistan and Iraq. It's astonishing. Oké, Karel, wie zijn die neocons die in Amerika de macht hebben overgenomen? En dat is onder Bush gebeurd. En zijn ze nou nog steeds in power? Het is, voor die tijd bestonden ze natuurlijk al. Ik kan een hele avond praten over het ontstaan van de neocons en wie dat waren. Ik heb Irving Kristol en Podhoretz persoonlijk gekend. Niet heel erg goed, maar ik heb ze een aantal keren ontmoet. En ik ken een aantal van de jongere neocons. Ik denk niet dat we ons daar vanavond mee bezig moeten houden. Het zijn mensen die hebben kans gezien om toen George W. Bush president was heel belangrijk te worden. En het is vooral Cheney geweest, Cheney die zelf niet een neocon was, maar die heeft het hele administratieve apparaat waar het om ging, dus buitenlandse zaken, justitie en een aantal andere ministeries, helemaal door deze van mensen die dus zeg maar neoconservatieve links hadden enzovoort. En dat heeft Obama geërfd. En Obama heeft daar niks aan gedaan. En het eerste wat Trump doet, is toch proberen om een aantal van die neocons weg te werken. Maar Trump heeft bijna niemand om zich heen die kan vertrouwen. En ze proberen hem omver te werpen. Dus het is een verschrikkelijk moeilijke situatie. Maar goed, dat hele neocon gebeuren. Ik denk het belangrijkste voor ons is om te beseffen dat het Amerikaanse nationalisme is een spons. En die neocons hebben ervoor gezorgd dat zeg maar nationalisme echt helemaal door het politieke apparaat is helemaal opgezogen door het politieke apparaat. Het betekent dat een heleboel dingen die je vroeger wel kon zeggen in Amerika zijn absoluut niet meer mogelijk om erover te praten. Vanwege dat nationalisme. Het is geen patriotisme, het is nationalisme. En neocons die hebben daar het zijn oorspronkelijk trotskisten. Het is een revolutie die nooit ophoudt. Dat is trotskisme. Okay? Als je nee, ik kan verder gaan de hele avond lang. Laten we het niet doen, want daar hebben we het niet over. We hebben het over een mogelijkheid van een botsing die niemand wil, ook de Amerikanen niet. Maar die kan ontstaan per ongeluk. Die kan ontstaan omdat provocaties te ver gaan. Die kan ontstaan omdat men misrekent hoe Poetin gaat reageren. Dat weten we niet. Tot nu toe speelt hij het heel kalm. Al die provocaties die op hem afkomen. Hij doet dat op een hele elegante manier. Steeds maar weer opnieuw. Dus ik denk dat Poetin is de grootste staatsman die we op dit moment op de wereld hebben. Er is niemand in Europa die ook maar in de verste verte in de buurt komt. Maar oké. We weten niet hoe ver, want op een gegeven moment kan de Verenigde Staten te ver gaan en het hoeft maar per ongeluk te gebeuren. En dat is afgelopen. Je bent naïef. There's no business like war business. Ja. Maar u bent naïef. Kan dat misschien straks is de gelegenheid tot vragen stellen. Nou, ik denk dat als je het nu nu geen gelegenheid geeft, dan komt het nooit. Want er zit een half uurtje. Zijn we mee eens? Ja.